Nou, dit zijn de shutters die Stijl Shutters samen met Jan de Bouffrie heeft ontwikkeld vorig jaar. We zijn nu ongeveer een jaar bezig met deze shutter. We hebben dit gedaan omdat we een tegenhanger wilden hebben van de traditionele shutter. Het ellipsvormige louvre. En hier zie je ook een wat strakker beeld. Heeft ook iets meer met de stijl van Jan te maken natuurlijk. Maar ook om eens eventjes wat anders in het interieur te hebben dan de traditionele shutter. Voor de moderne interieur is dit een prachtige shutter. Hij is in twee louvre breedtes leverbaar. In de 115 en de 90 mm louvre. 220 kleuren. Hij wordt standaard geleverd in zijde mat. En tegen de meerprijs kan die in hoogglans worden geleverd. We hebben hem hier staan in een 3 meter hoog paneel. Kan zelfs nog hoger. We kunnen de panelen tot maximaal 90, 95 centimeter. Daar zijn we zelf nog niet helemaal uit. Maar er is heel veel mogelijk. Profielsysteem, railsysteem en uiterst geschikt voor slaapkamers. Omdat die, zoals u ziet, behoorlijk goed sluit. Nou, wat ik net vertelde, de houten Jan de Bouffrie strakke shutter voor binnen. Die is leuk aangeslagen. Het loopt hartstikke leuk het afgelopen jaar. En dat heeft mij al meteen eigenlijk op het idee gebracht om deze shutter in hetzelfde model ook naar buiten te brengen. De shutter die is daar uiterst geschikt voor. Een beetje het koloniale uitstraling die gaat krijgen. En we hebben hem juist naar buiten gebracht omdat we ook steeds meer buiten gaan leven. We zitten op het terras. We hebben buitenbanken al die we creëren. Haarden, tafels. We willen buiten leven. Alleen, we hebben wind, regen in Nederland. En daar moet je wat tegen doen. Iets op dat gebied bestaat niet echt. En daarom hebben we dezelfde shutter voor binnen doorgetrokken naar buiten. Ook in die 220 kleuren. Met een structuurlak erop. En met een teflon erin, waardoor het vuil niet hecht. Kan helemaal weggeklapt worden. En ja, zeer sfeervol. Het brengt het mediterrane sfeertje bij je op het terras. En het seizoen begint vroeger. Je kan langer doorgaan en je zit lekker buiten. Dankjewel.